Moet je zo zeker op. Ze is zo dom. Ze laat me niet die honden komen. Ze maken die groene dijk op. En nou moeten we die honden uitkrijgen om het te doen. Alleen ik hier een buik niet. Zij moet binnen die klokje drukken of hij moet uitkomen eten en uit. Zie je, zo zie je. Ik zei voor hem, maak je hij zit eerst die twee buiten, achterste wonen. Ik ga maar eens niet met twee linkjes, hulle baie knollig en nikkerig met mekaar, maar as hulle gewas het, dan gooi ze daar op die glas op die oorlog. Maar die ou mannetjie voor is siek en die TV wil ek nie daarby ry nie. En staan hulle daar voor mekaar in die buitekant en klokkie laai nie en moet dit doen. Sy kan vir die hele polisie kom uit nie. En morgen kom ik niet te voorschijn. Je steekt maar sturen. Ik kom maar 5 minuten. 5 minuten dan gaan de mensen hier wees. En dan is die blauw. Op pad, wie zei ze is op pad? Misschien moet ze nou eerst goed gaan kopen en maken. Ja, zij heeft precies alles is raad. Zij eet alles. Zij eet alles, maar eet alles. Alles dan moet ze het wel maken. Net zo dan als die question. Een question de asking. Moet ik naar die covers afhalen? Ja, zeker maar. Als hij wel benieuwd is. Ja, ook. Mijn dag begint 5 uur. Ik kan niet zien hoe ze alles recht is. Maar dan blijf ik als zij was ik weer opgejaagd. Denk zo. En jij? Ja, echt wel van ons in de zij heeft iemand komen. Dit is een mens onderneming gegeven met die ondernemingen. Hij blijft of je met zichzelf akkoord. Over een probleem. Then you get somebody else, someone that he won't help.